Pisas geeft boodschap voor 2026. Minister-president Dilma Pisas heeft in een nationale toespraak aan de bevolking laten weten dat 2025 een intens jaar was. Een jaar met veel uitdagingen, hard werken, grote druk, beslissingen die niet altijd gemakkelijk waren en een constante zoektocht naar de balans tussen stabiliteit, vooruitgang en zorg voor de belangen van ons land. In een wereld die snel verandert, met regionale en internationale spanningen die onzekerheid en instabiliteit veroorzaken, stijgende prijzen en de effecten van klimaatverandering, stonden wij voor grote uitdagingen. Desondanks bleef Curaçao standvastig en de regering geeft aan dat er veel is bereikt in 2025 en dat ze voor 2026 verdere economische groei verwachten, vooral door toerisme, bouw en energie. Met positief effect op andere sectoren zoals het midden- en kleinbedrijf. Pisas gaf aan, we blijven werken aan een duurzame economie die innovatie stimuleert en consumenten beschermt.